Ik zit er vaak. Boppen. Varre eruit naar mijn bleekje te zien. Er gebeurt wat, ja. Zoals net zeggen. Liesters. Er zitten vaak liesters. Altijd dezelfde, denk ik. Ja, ik denk dat het altijd dezelfde binnen. Ja. Maar als je nou, zitten ze daar dan? Op zoek naar wormpjes of zo? Ja, net dat ze buurs een soort vinden, ja. Als ze nou en dan vinden ze best wel eens wat. En hij komt elke dag voorbij. In een simmer. Trije man in een huis. 1274 dagen lang afsluiten van de verraad. Wachtend op één moment. Acteurs Johannes Arends, Rink Nicolai, Dirk van Weerden en Wiebe Koldiek spelen een geheimzinnig, bekniepend stuk met één grote vraag. Waar wacht je de man op? Dus juist trije maalje en die zitten in een benauwde Lietse romte. En die hebben zekere verhouding tot elkaar. En waarom is dat zo? En het blijkt gaande wij hoe lang ze daar zitten. Want dat wist eerst ik nog net. En gaande wij denkt van, hé, nou doen ze weer diezelfde ritueel. Oh, dat gaat zo. En waarom doen ze die ritueel nou eigenlijk? Maar nou, we de romte Lietser. En dan zit je wel bob op elkaar. Dan worden karakters wat groter. En dan maakt wat mooi, anders ga je het net uit. Ik kan me wel begrijpen wat er dan mooi bad. Ga maar eens een week op vakantie met 5 man in de Lietse boord. Ja, daar komt me ook wel wat zien. En dat, dan ontstaan er kribbekeurigheden en toestanden. En ook hele leuke dingen. Dus daar gaat het dan even over. Maar goed, er is dus een zekere status quo. Ze binnen het maar elkaar in. En het gaat al heel lang zo. En daar vinden ze altijd weer het goede in. Maar op een gegeven moment wordt het erop rutsen. En? Wat denk je? Wat? Ja, doe het. Ja, zelfs. Ja. Ja, vanzelf. Ja. Vanzelf? Ja, zelfs. Maar wanneer? Ja, wanneer? Ja, wanneer? Joet? Oh. Hoe lang zitten we nog? In ons huis in Beestersweg kennen maar 20 mensen. Maar dat heeft van regisseur Anna Sielstra een groot voordeel. De Lietse romte maken het stuk bekniepender. Maar waar gaat het stuk nevens Anna dan over? Voor mij heeft het stuk te krijgen met tiert en liefde. Tiert omdat ze al heel lang daar opsluiten zitten en elke dag hetzelfde doen. Maar ik in de war binnen van is het nou morgen, is het nou midden, is het nou jong? Waar leven we eigenlijk in welke tiert binnen wij nou? Nou, dat had ik te krijgen met liefde, want het is een trije man die hier samen binnen, die kennen elkaar al. En ze hebben ontdekt dat ze alle drie hetzelfde probleem hebben, namelijk ze kennen haar net oerjan in leefde en vooral net het leefde schenlitten om de persoon die ze leef hebben. Ze beginnen met hipjes van treien vooruit. Wist je dat? Liestes? Ja. Zo. Hip, hip, hip. En dan bleven ze even staan. Dan zogen ze in een ruimte. En dan gaan ze weer verder. Weg. Hip, hip, hip. En zo nou en dan als die van u voorbij komt dan zwaai ik even. Zo. Maar mijn rug er nog wel. Komt er naar beneden. Bloot hij even staan. Draait hij zijn kopje zo wat. En dan gaat hij weer verder. Weer hip, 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 hip. Wie is liefste? Tolve 174 dagen is oorspronkelijk een Vlaams stuk. Op verzoek van theatermaker Hans van der Eems waard het naar het Friesk omzetten. Zijn oorspronkelijk stuk als voorbeeld kan noffelijk wezen voor de acteurs. Maar in dit geval hebben de spelers het bewust net zien. Als je nog beelden erbij hast, dan ja. En deze spelers die al volle vaker op het plan geweest. Dus die weten ik al wel hoe zo'n proces gaat.
En dan gooit de hele bak ervaring bij elkaar. En dan maken ze het machine al onder leiding van de regisseur die het gewoon de beeld goed in controle houdt. Maar wist dan in het hele proces nooit een keer nieuwsgierig geweest naar het oorspronkelijke stuk? Ik heb een foto's, jongen. Hoe het zij erbij zitten. Nou, dat maakt me wel een beetje nieuwsgierig. En misschien zoek ik nog wel altijd ergens zien willen. Maar net als voeding hoe we het nog zelfs doen. Want dan best, dat kan je bepalen en dan kan je klem zetten. Hè? Nou, er zitten meer weerheden in één toneelstuk. Dan kan je de klam daar lezen, kan je de klam daar lezen. En was toch er belangrijk in vist welke kant dat het gaat. Ja. Wat denk je? Wat? Hè? Ja, doe het. Ja, zelfs. Ja. Ja, zelfs. Ja. Tuurlijk. Zullen je wat aan? Hè? Maar wanneer? Ja, Ja, wanneer? wanneer? Ja. Joet? Nou, Oh, Joet. Je zullen Joet wat aan? Eten? Eten. Ben je nieuwsgierig naar wat er met de man uiteindelijk barren zal? Sneeuwen is de première in Beetse Zweeg.